Welkom Ali. Dank je, Saskia. Ja, vandaag is onze eerste stream via Facebook zo live. En voor de mensen die mij niet kennen, dus ik ben Shazia Amir en ik ben de oprichter van Iqtisa Praktijk. En van origine ben ik een medical dokter, een arts en met ervaring in psychiatrie, verslavingszorg, arbeidsgeneeskunde. En ik werk als counselor en als integratieve counselor, want ik vind het heel boeiend hoe ons lichaam is geïntegreerd met onze emoties en onze cognities en wat we denken en wat we voelen. En dan de sociale kant van onze leven, hoe het omgaat, hoe de omgeving ons beïnvloedt en ons gedrag en de spirituele kant. En vandaag heb ik een hele mooie collega bij mij. En zij is gespecialiseerd in reflexzone. En dat is een onderdeel van ons lichaam. Want als arts weet ik wel hoe een menselijk lichaam eigenlijk anatomisch en hoe dat functioneert en zo. En ik weet ook als arts dat er veel dingen zijn die wij als artsen niet kunnen behandelen. En die we niet een diagnose en label kunnen plakken van welke probleem is het. Dat we zeggen het somatische onverklaarbare lichamelijke klachten. En er is alsnog veel te ontdekken in de medische wereld. Maar we kunnen het niet zeggen dat we kunnen het niet behandelen. Want er zijn mensen net als Ali, die kunnen heel veel dingen doen om jou lichamelijk sterker te maken en maar dat ook daarbij ook jouw emoties en jouw cognities en alles meenemen. Dus ik ben echt heel erg benieuwd wat Ali doet. En vertel maar Ali, wat wil je vertellen? Dankjewel Saskia. Hartstikke fijn dat je het al gewoon zo benoemt, dat artsen gewoon ook niet alles kunnen. En dat je dus andere mensen nodig hebt die het stuk wat niet te pakken valt, omdat het niet onderzocht is, omdat het gewoon nog niet ontdekt is. Om die gewoon te behandelen. En ik ben heel blij dat je dat zo zegt. Ik heb daar verleden week een post over gemaakt, een live, over dat, mijn vak, reflexzonetherapie, is complementair aan de reguliere gezondheidszorg. En wij pakken dus inderdaad dat stukje van somatische, onverklaarbare klachten, pakken wij met alle liefde op. Want niets is erger dat je iets werkelijks hebt, wat de arts niet kan benoemen, niet kan aanwijzen van dat is de oorzaak en zo gaan we ermee aan de gang. Ja, die staan dus letterlijk met de rug tegen de muur. Dus zoek altijd verder naar mij of naar een collega van mij, zodat jij je therapie krijgt wat je nodig hebt. Dat is eigenlijk mijn grootste doel van mijn praktijk in reflexzone. Iedereen helpen. Iedereen, daar heb ik nou ook weer geen plek voor. Maar met z'n allen komen we een heel eind. Ja, wat voor mensen komen bij jou voor hulp? Wat voor klachten voornamelijk? Nou, met een breed scala aan klachten, gewrichtspijnen, hormoniale klachten, stressklachten. Ik voel me niet lekker in mijn vel. Dus ook dat tegen het emotionele, maar ook mentale stuk aan. Mijn eerste klant die gaf aan, ik zit in de rouw en ik weet dat voetreflex mij helpen kan. Nou, dat is ook heel breed. Goed, heel breed. En wat houdt dat in? Wat zijn die voetreflexen? Want ik ben heel erg benieuwd, wat houdt deze therapie in en hoe doe je dit eigenlijk? De reflexzonetherapie, die is in 1800 zoveel, is dat ontdekt, dat Fitzgerald en zijn collega. Je kunt het menselijke lichaam in 10 zones opdelen. Als je je handen en voeten uitstrekt, dan heb je gelijk de 10 zones te pakken. 1, 2, 3, 4, 5. Oftewel, je handen zijn al 10 zones, je tenen zijn 10 zones. En alles wat daartussen ligt, dus tussen je duim en je grote teen, bij wijze van spreken. Dan moet je je gezicht ook meenemen in die stroken. Die wordt in die zone aangezet, die krijgt een seintje van, joh, ik merk hier op dit punt doet zeer,
Dus ergens in die hals, daar zit een probleem. En als iemand dan zegt, auw, dan zeg ik van, goh, heb je nekklachten? En dan zitten ze je aan te staren van, hoe weet jij dat? Nou, je grote teen vertelt het me. Oh, mooi. Dus je weet deze connecties en... Ja, ik weet vanuit je handen, vanuit je voeten. Hoe komen mensen hierachter met deze connecties? Is het zo, of is het observatie van bepaalde mensen? Maar was er veel meer tijd. Geen televisie, geen radio, geen mobieltjes, geen internet, geen. Ze moesten toch wat doen? En als jij vroeger viel en je had een zere knie, wat deed je moeder dan? Kus je erop, aai eroverheen, zo, weer klaar. In feite is dat dan een hele zachte vorm van reflexzone. Het is wel direct op de plek die zeer doet. Oké, dus het is echt direct op die plek. Dus het is... Ja, het hoeft niet. Ik doe het heel indirect, hè? Of op je gezicht, of op je handen, of op je voeten. Maar je moeder doet het gewoon daar waar pijn doet. Het doet pijn, dan gaat die hand over je buik. Waar het dan pijn doet in die buik, weet je moeder niet. Want ja, buik en kind van daar tot daar zijn. Maar als hij eroverheen wrijft, dan krijgt de hersenen al een seintje van, oh, daar is iets gebeurd, wat is er aan de hand? Ja. Omdat 136 ideeën zijn of oorzaken hebben, maar je lijf reageert op die aanraking. Dus het is echt, kijk, als arts, we kijken naar de oorzaken van wat, als iemand heeft pijn in het been, dan weten we, soms kan het dan rughernia zijn, dat het niet op die plek de oorzaak is. Hè? Dan, ja, klopt. We weten het wel. Maar het is een andere vorm van als iemand heeft pijn in het been, dan weet je wel wat we onbewust doen, bijvoorbeeld bij dit soort pijn, dat we ons lichaam heel erg verstijven, zeg maar, dat we proberen gewoon zo om te gaan. En wat moeder doet, ze maakt het een beetje relaxed, dat het een beetje ontspannen is. En je helpt ook op die plekken, zeg maar, op de plekken verlichting te geven. Precies, dat is precies wat moeders doen. En wat ik dan specifiek doe, is dus via een bepaalde druk op je voeten, laat het even bij voetreflex houden, en daar een lichaam een seintje te geven van in die strook waar ik nu loop te drukken, daar zit iets niet oké. En dan gaat het lichaam en vooral de hersenen, want alles komt in feite uit de hersenen, daar is de aansturing van pijnseintjes. Maar ook van hoe het behoort te werken. Ja, daar gaat hij direct op in. En ja, herstelt waar nodig is. En die ontspanning die jij net zegt, wat moeders dus doen met het wrijven over de buik of over de knie. Ja, dat doe ik in feite ook. Dat gaat gelijk. Ja, het gebeurt gelijk. Ja. Het lichaam ontspant. Het eerste wat ze horen is hun maag en darm. En die weer zeggen van, ik kan weer aan de gang. Nou, dan gaat dat gewoon verwerken. Het lichaam is direct aan het verwerken wat ik aan seintjes doorgeef. En het eerste wat je hoort is je maag en je darmen lopen. Ja, inderdaad. Als je bijvoorbeeld, wat ik benoemde net, dat is toch weer rughernia, dat is dus weer een medisch verklaarbare ding. Dus daar ga je niet in open, want dan weet je dat de oorzaak ergens anders ligt. Bij die niet verklaarbare dingen, waar jij bijvoorbeeld een pijn in het been hebt, verder is geen verklaarbare oorzaak, dan weet een arts ook niet waar het aan ligt. En dan weet je dat het kan aan hersenen liggen, het kan aan dingen liggen die we nog niet ontdekt hebben, maar we kunnen wel verlichting geven door mensen te leren omgaan met die pijn, zeg maar. Ja? Om te leren ontspannen ondanks die pijn. En dan, dat is dus een wonder die je kan heel makkelijk doen bij hun. Ik ga vaak ook niet op zoek naar de oorzaak. Daar ben ik niet voor. Nee. Dus je krijgt misschien mensen doorverwezen. Het is, soms werk je met mensen die zijn doorverwezen via artsen of zo, dat alle oorzaken zijn weggesloten, zeg maar. Dat nog niet, want de artsen weten niet dat ik er ben. Kijk, je hebt complementaire geneeswijzen, maar er zijn echt
Nou ja, het past hier niet tussen mijn armen zoveel dat het er is. Een osteopathie, acupuncturist, een massagetherapeut, een magneetmassage. Ik zeg te gek. En dan heb je nog een bachbloesems, dan heb je nog... Weet je, het is zo'n breed scala. Ik kan ze niet allemaal benoemen wat er allemaal is. Ik kan niet van een arts verwachten dat hij dat allemaal weet. Nee. Je zult als patiënt, als pijnklachtpatiënt, moet jij op zoek, wat past bij mij, waar heb ik vertrouwen in en waarmee wil ik mee in zee. En vaak hoor ik van mensen zeggen, ik heb alles al geprobeerd en dan denk ik van reflexzone, ook nog nooit van gehoord. Dan heb je nog niet alles geprobeerd. Oké, dan ga je dat doen. Dus ja. Maar ja, als mensen zeggen dat we zijn overal geweest, we hebben zeker Voel met je mensen... al een drempel, een Normaal gesproken, mensen gaan eerst naar de dokter, toch? Met normaal gesproken, met die problemen gaan ze ook ooit. Ze hebben wel onderzoeken en dan weten ze dat er niks is uitgekomen. Dat is ook heel erg frustrerend voor mensen als er niks uitkomt. Ja. En ze hebben echt last van de problemen. Ze hebben bijvoorbeeld echt pijn in hun voet. En ja, alle onderzoeken zijn geweest, de MRI en alles is geweest. En er is alsnog niks aan te wijzen. Dat was mijn eerste. Ja, dan proberen ze ook alternatieve dingen te doen, want die hebben ook bewezen effecten. Dan gaan ze gewoon dit soort dingen doen om te leren omgaan met... Precies. Maar leren omgaan, dan voel je de pijn nog steeds. Ik heb een meneer in mijn stoel gehad, toen was ik nog aan het studeren, dus het was mijn proefcliënt. Ik heb hem al gezegd, ik ben nog niet afgestudeerd, maar je bent van harte welkom, kom maar. Dus ja, ik moet wat ik leer toch in de praktijk zetten. Nou, een keer of 8 zei hij van ja, ik weet niet wat ik hier nog meer moet doen, want mijn klacht in mijn voet, letterlijk in mijn voet, is weg. Is eigenlijk niet omgaan, maar het is gewoon niet meer. En dat is er gewoon niet meer. Nee. En wat het is geweest, weet ik niet. En wat hij is daar ook nooit achter gekomen. Hij is klachtenvrij. Oh, ik ben dan weer benieuwd. Wat heb je gedaan met hem? Gewoon de standaard behandeling die ik op school heb geleerd. Die ik oefenen moest. Dus heel die voet behandelen. Er staat ook eigenlijk geen zone van de voet op de voet. Ja. Ik weet dan toevallig, in Scandinavië zijn ze iets anders aan het kijken naar reflexzonen dan wij hier in Nederland. Maar je hebt dus een kaartje van een been op de voet. En mijn echte voetzone, die hebben we nog niet ontdekt. Je bent toch al bezig met die voeten. Dus die voeten krijgen alle seintjes. Ze zien alles langskomen, want ik ga alles langs. En ik zit die botjes te bewegen en in te drukken en te draaien en te relaxen en noem het allemaal maar op. Dus die voet krijgt alle aandacht. Ja, dan knapt die ogen van op. Ook, kijk, wij bedenken alles. Wij willen de oorzaak weten. Ja. Want dan kunnen we pas wat doen. Ik ga van, die oorzaak ligt in het verleden. Je bent al lang en breed vergeten waar het aan komt, waardoor het komt. Misschien kom je er wel nooit meer achter. Ja. En dan ga jij alsmaar blijven zoeken. Ik ga gewoon erop en we zien het wel. En wat zie je? Je ziet heel vaak dat ze komen met een bepaalde klacht van ik heb van die grote opvliegers. Die poets ik weg. Oh, en mijn darmen doen zo raar de laatste tijd. Daar hadden ze vroeger altijd last van. Hup, ook weer weg. En dan krijgen ze de nekklachten. En ik schraap als het ware schilletje voor schilletje van die ui schil ik af. Ze hebben iets, daar stapelt wat op. En ik begin van buitenaf. Van de bovenste schil gaat er eerst af. Nou, dit is opgelost. Dan die schil daaronder. Dan die schil daaronder. Totdat we gewoon bij de kern komen. Nou, dat klinkt heel erg interessant om dat die laagje voor laagje doen. En wat zijn die laagjes? Die laagjes zijn dat wat jij aankomt. Wat je lichaam als eerst opgelost wil zien. Jij komt van die opvliegers. Want dat noem ik als voorbeeld. Maar het kan best zijn dat die opvliegers nog even blijven. Dat vindt je lichaam helemaal niet interessant. Je hebt een leeftijdsschat. Zoek het uit. We gaan eerst met die neus van jou bezig.
Met wie? Met wat? Met je neus. Oké. Je hebt last van allergie of je hebt last van... Bij opvliegers bedoel je? Nee, dat staat er helemaal los van. Er is gewoon een voorbeeld. Iemand komt met de opvliegers bij mij. En het eerste wat ze merken is van, ja, ik kan veel beter ademen. Hoe kan dat nou? Oké. Ja. En pas later worden die opvliegers getemperd en gebalanceerd. En dat komt dan nog veel. Ja, als mensen komen. Ja. Mensen komen en het is echt... Het is niet gezegd dat jouw hoofdklacht volgens jouw lichaam de hoofdklacht is. Dat probeer ik eigenlijk uit te leggen. Dus het is die hoofdklacht waarmee ze komen, maar er zijn ook veel andere dingen die zij niet zien. Bijvoorbeeld dat er probleem bij neus is en bij opvliegers kunnen ze niet goed ademen. En nou, misschien niet, maar goed, dat is een voorbeeld, want het is niet meer volle tijd. Ja, maar nou, weet je wel, dat is ook... wijze van spreken. Als iemand is heel erg klachtgericht, dus is hij ook niet bewust van hoe het lichaam helemaal reageert op andere gebieden, bijvoorbeeld. Hè? Als je probleem hebt, als je heel erg gekrampt bent, dan adem je ook niet zo vrijer. En dan ben jij de persoon die alerter is om anderen te zeggen, joh, misschien kunnen we hier beginnen, als eerste laagje even kijken naar dit wat oplevert. Ja. Snap ik goed? Of? Zo ongeveer. Maar het lichaam is te eigenwijs om te zeggen, ik ga het op die manier doen. Ja. Of op die volgorde doen. Ja. Ja. En wat doe je dan? Want het lichaam weet er, dus volg je ook wat die, ja, dat is ook mijn aanname. Volg je ook wat de effect is van jouw advies aan de persoon. Ja. En dan pas je echt toe aan hoe... Nou, ik pas in ieder geval zodanig toe. Ik heb een bepaald schema geleerd en je begint gewoon, als mensen binnenkomen, ga je vragen, hoe is dat gegaan? Ja. En als er klachten bij zijn gekomen, vraag ik altijd van, goh, had je daar vroeger last van? Ja. Ja, 9 van de 10 keer is er van, nou, ik hoor daar niet meer over. Die eerste klacht, die is blijkbaar al van de baan. Op naar de volgende. Ja. Oh, mooi. Ja. Nou, kijk, als mensen baat bij hebben. En soms is onze logica gewoon heel erg op zoek naar die verklaringen. Hoe komt dat? Want ik ben ook zo dokter. Dus die zijn opgeleid om het altijd verklaringen zoeken. Ja. En dat is ook zo mijn aard. Hè? Dus ik ben ook heel erg benieuwd naar hoe dit werkt. Want als dit werkt, dan kan iedereen helpen. Weet je? Ja, nou, dat zeker. Want het is de coronatijd. We kunnen niet bij iedereen komen. Eén mag mee zoeken. Oh, echt waar? Ja. Oké, nou dat is ook interessant. Dan waar woon je? Waar woon jij? Amsterdam. Dat kan niet komen, maar... Dat is een beetje veel weg, maar oké. Maar ja, nou, ik kan wel rijden. Als het niet meer dan een uur is of zo. Maar anyway, het is interessant, want ik vind het heel interessant, heel boeiend hè, hoe je doet. En soms is het misschien niet te verklaren, want je biedt op maat. Hè, want je kijkt wat werkt en je past dat aan. En uiteindelijk wat je ook gezegd, je hebt bepaalde schema, bepaalde geheime dingen, ingrediënten en zo, iets wat je gebruikt hebt. Nee, geen geheim, absoluut niet. Dus wat ik altijd zeg, dat de menselijk lichaam is zo geheimachtig. We weten het ook niet, wat onze innerlijke helingkracht is en hoe dat geactiveerd wordt met deze, wat we zeggen, alternatief. Nou, dit is complementair, hè? Ja. Dus het is de komende tijd me echt weer even in gaat verdiepen. Want dat is wat de reflexzone in feite doet. Die zet dat zelfhelende vermogen aan, zeg maar. Ja, en dat kan je op bepaalde verschillende manieren aanzetten, wat jij doet. Op één manier. Dus, het werkt ook op energetisch niveau, denk ik aan. Want er zijn zoveel onderzoeken nog steeds, ook in de medische wereld, om te kijken naar wat is het effect van energie, wat is het effect van gedachten op ons lichaam. Hoe werkt eigenlijk dit hele systeem?
hoe werken de gedachten, hoe deze verder gaan om nog bepaalde stoffen vrij te maken in ons lichaam, die hormonen of die neurotransmitters of zoiets. Hoe werkt dit allemaal? Met je hormonen en met een hersen dan... ja, nee, niets met uitleg, maar wat ik interessant vind, want heel veel dingen kunnen we niet uitleggen, maar hoeven we ook niet uit te leggen zolang dat het effect daar is. En dat is goed. Ja. Weet je wel, en dat betekent dat het werkt. Ja. En dan zijn er altijd mensen die zoeken naar hoe komt het werkt, want dan kunnen we ook verschillende dingen daarvan maken. Maar echt, als je bijvoorbeeld klachten hebben, als mensen rondlopen met de klachten die medisch onverklaarbaar zijn, en dan heb je daar gezegd van, nou, blijf niet zo rondlopen, ga maar naar Ali. Want Ali kan Ali kan ook online helpen. Online kan Ali je ook helpen. Dus zoals jij, ik kan ook via jou... Ik kan ook online helpen. En tegenwoordig bij coronatijd, kijk, iedereen heeft eigen lichaam, eigen keuzes, eigen mogelijkheden. Maar er is veel meer mogelijk. Ook bij beperkende deze tijdperk, zeg maar, deze coronatijd, we hebben allemaal beperkingen, maar we ontdekken ook allemaal nieuwe dingen. Ik en Ali zijn ook weer collega's in een bepaalde groep. Dat is ook zo, weet ik veel, dankzij de coronatijd, dat we nu dingen doen wat we vroeger niet hadden gedaan. Dat is dus online trainingen maken. Ali is ook bezig met haar training maken, ik ook. En ik ben zo bewonderd door allerlei schalen van de mensen die daar zitten en wat zijn de dingen die ze bijzondere dingen doen. En toen heb ik Ali daar ontmoet en ik zei, nou Ali, je doet echt heel erg bijzonder wat je doet. En daarom zeg ik, ja, dat helpt heel veel mensen. Ja. Dus mensen die daar wonen, waar Ali woont, jullie hebben echt mazzel. Dan ga ik dit zeker op mijn Facebook zetten. Dankjewel, Sascha. Ja, nou goed. Ja. En wat wil je aan mensen zeggen? Wat wil je aan jou, aan die mensen zeggen die rondlopen met pijnklachten? Dus blijf zoeken naar jouw oplossing. Ik ben een van die oplossingen. En de oplossing ligt eigenlijk gewoon in jezelf. Ja. En dat is heel afgezaagd om te zeggen, zeker als je kromloopt van de pijn. Maar echt, doe wat, zoek. Ja. Het is soms echt dat we niet weten dat we zo'n kracht hebben. En dat we niet weten dat soms ook we creëren ook onze problemen. En dat weten we ook niet, hoe hebben we dit gecreëerd. En soms is het ook een hele bewustwordingsreis. En als je dat weet, dan kan je ook je oplossing creëren. En soms heb je Shazia nodig en soms heb je Ali nodig. En soms heb je absoluut niemand nodig of iemand anders nodig. Maar jij kan gewoon bij iemand in contact komen. Dit heet netwerken. En gewoon elkaar gewoon zo helpen. Blijven gewoon naar de oplossingen zoeken wat Ali zegt. Er zijn veel oplossingen. En Er moet iemand zijn dat deze aankloot die jou kan helpen. Ja. En ik wil je graag wegwijzen, zo simpel is het. Ja. En ook online is veel mogelijk. Ja. Je kan ook bijvoorbeeld als je niet kan of niet mag aanraken bij coronatijd, dan kan je altijd jezelf aanraken. Het is altijd veilig, 100%. En dan weet jij hoe jij jouw bepaalde lichaamsdeel op welke manier kan masseren of stimuleren. En dat kan jij gewoon vertellen, weet je wel. En soms hebben we hebben een hele lichaam, maar we weten het niet, hoe kunnen we dit gebruiken. Het is net als een computer. Hè? Als je bijvoorbeeld een computer hebt en je weet het niet hoe je dit aan kan zetten, hoe je verschillende programma's kan doen, of hoe je websites kan maken of nog zo. Dat is heel ver gevorderd, maar als je bepaalde dingen met computer wil doen, gaat leren. En zo is jouw lichaam, zo is jouw mentale, dus je gaat gewoon leren. En hoe meer je leert, hoe beter het is voor jou. Toch? Inderdaad. Nou, nee, maar dat is ook zo. Ik heb die online training, relax je stress. Nou, ik hoop dat ik straks nog andere dingen kan gaan vertellen, want stress is maar één facet van vele waardoor klachten kunnen ontstaan.
En uiteindelijk is het gewoon de bedoeling, zet jezelf herstellend vermogen aan. En dan kun je heel goed via reflexzone doen. Ja. Ja, maar ook met mindset, maar ook met, nou ja, je leert altijd heel veel. Hè? En veel mensen die aan andere mensen hulp bieden, zij zijn zelf ook door heel veel problemen heen gegaan. Ze zijn op een of andere manier ook ervaringsdeskundigen. Absoluut. En dat kan jij ook zijn later. Maar nu moet je jezelf eerst schelen. Ja. En zo gaat het door. Hè? Dus, nou. Ik denk dat wij een mooie uitzending zo hebben gemaakt. Ja, ik denk dat we onze eerste live hebben nu op Facebook. Dit keer was ik een beetje bang, dus ik heb alleen met mij gedeeld. Maar ik ga nu straks met mensen delen, met jullie allemaal. Dus als jullie comments hebben, dan schrijf maar gewoon hieronder. Ik en Ali zullen beantwoorden. En misschien volgende keer gaan we gewoon met de publiek live. Zo. Vind ik ook, ja. Maar als jullie nog vragen hebben, is er toch weer bepaalde onderwerpen waar jullie echt graag meer over willen, dan kunnen we een specifieke uitzending maken daarvoor. Of als we zelf ook komen tot een bepaalde inzicht en zeggen dat we moeten gewoon delen met de wereld, dan kunnen we ook weer komen. Precies. Is goed. Komt allemaal goed. Ja, is goed toch? Dan ik wens jullie allemaal heel fijne dagen. En ik bedank je, Ali, heel hartelijk. Niks, geen dank, graag gedaan. Ja. Oké. Hey. Dag. Dag.